Zwarte Pieten, welkom op ons deel 2 van ons Sinterklaasfeest. De leerlingen van de lagere school Sinterklaas, die hebben nu voor jou een dansje ingeoefend in dit deel. En zij gaan dit doen straks in functie van kleuren. Ik wil alvast Sinterklaas een dikke dankjewel zeggen voor al de fijne cadeaus dat u dit jaar ook weer meebracht voor ons. We hebben dit jaar gekozen voor een klein cadeautje voor de kinderen zelf en heel wat grote cadeaus voor in de klas. Dus zij zullen nu een heel jaar door kunnen genieten van je cadeau. Ik wil ook alle juffen en ook studenten die dit jaar hebben meegeholpen bedanken voor de uitwerking van de dansjes. Ik wil de Vriendenbond bedanken voor het financieren van dit Sinterklaasfeest en ook het ouderencomité is weer paraat dit jaar om de handen uit de mouwen te steken. Ik wil Dirk en Lieve en Aurélie danken voor de foto's die ze zullen nemen. Ronnie en Frank dank ik voor de techniek en de verlichting. Het 5e en het 6e leerjaar gaan dit jaar op sneeuwklasse, dus achteraan is juf Manuela en juf Erika straks paraat om de kerstrozen te verkopen. Nog één dingetje, beste Sinterklaas, ook dit jaar, of ook voor dit deel, heeft het feestteam iets creatiefs uitgebouwd. Dus ik zou graag een applaus willen voor het feestteam die start met thema kleuren.